Betsy Adriaansens was vrijdagochtend de 4000ste passagier van de wensbus Vrede Peel-Merselo. Herman Zegers, wensbuscoördinator, is apetrots op het succes van de vervoersdienst. 4000 mensen. We gaan over de 4301 heen dit jaar. Vorig jaar 2778, dus dit is een gigantische stap. Zeker naar de moeilijke jaren die we gehad hebben. En zeker ook naar de eisen van de provincie die toch vroegen, 3000 mensen moet je vervoeren, wil je maximale subsidie binnenhalen. En daar zijn we ook best trots op. Trots op de beide dorpen die dit toch maar even regelen. Maar vooral trots op onze vrijwilligers. Want als we die niet hadden, want die doen allemaal van noppes, wij allemaal, om dit tot een succes te maken. En dat heeft ook de mensen die bij ons instappen, die vinden het ook geweldig dat zij zo van A naar B kunnen of van deur naar deur, want dat is ons sterke punt. We rijden niet om, rechtstreeks, meteen vervoer en vooral voor de ouderen in de gemeente Venray. Ja, mensen houden dankzij jullie zelfstandigheid. Precies. Ik wil niet zeggen dat ze achter de geraniums uit moeten, maar ze kunnen nu wel zelfstandig boodschappen doen, of naar de kapper, of naar de fysio, huisarts, ziekenhuizen, of familie. Het kan zo gek niet zijn of wij doen dat. Nu zeker iedere dag 17 mensen, van maandag tot en met vrijdag, iedere dag 17 mensen naar hun bestemming, wat zij vragen en wat zij willen. En dat is behoorlijk aan de max, zeker ook voor de vrijwilligers, want die vinden het hartstikke leuk. Maar van 's morgens 8 tot 's avonds 6 een hele dag rijden. Wat we nu doen, kan ook heel veel vergen van hun. En dat wij als planners moeten er dan toch een beetje rekening mee houden dat dat maar netjes gebeurt. Ja, het draait op vrijwilligers. Heb je er genoeg? Ja, we hebben nu 19 vrijwilligers, waarvan 16 chauffeurs. Er zijn ook 2 die doen plannen. We hebben ook iemand die de rekeningen verstuurt, maar dat is ook heel belangrijk. Want we rijden heel veel op rekening, mensen die vaste ritten hebben. We hebben meer dan 70 mensen die iedere week vast hun rit al hebben ingeboekt. Dus daar draaien wij in principe al heel veel om. En er rondomheen, we zijn heel trots dat wij dat voor eigenlijk maar een relatief klein dorp, want alle chauffeurs komen uit Merselo. Maar wil iemand rijden, meld je aan, God weet, kunnen we iets voor elkaar betekenen. En de mensen zelf, hoe kunnen de mensen de wensbus benaderen? Ze kunnen ons iedere dag bereiken, 's morgens tussen 11 en 12 en 's avonds tussen 6 en 7 uur. En dat kan ook via onze website. Er kan ook een rit ingeboekt worden, maar het praktische is eigenlijk toch wel bellen. Mocht het niet meteen op hun tijdstip kunnen, proberen we daar 5 minuten eerder, 10 minuten later, dan elkaar daarin te vinden. En dat lukt iedere dag.